We zijn hier in de schrijfkamer, de werkkamer, de bibliotheek van de Baarnse schrijver Dr. Wim Hazeu. Vorige week verscheen zijn vijfde biografie, nu over tekenaar en schrijver Martin Toner. De schepper van Olivier B. Bommel, Tom Poes en heel veel andere karakters. Nou, allereerst van harte gefeliciteerd. Vorige week was wel een heel feestelijke week. Ina Damanprijs voor uw Vestdijk-biografie en de presentatie van de Toner-biografie. Optredens bij Nieuwsuur en boeken. Hoe beleef je zo'n week? Nou, het is wat men dan zegt hectisch. En daar kwam ook nog bij dat mijn vriend Theo Olof overleed. En ik moest op die begrafenis van Olof, zaterdag, ook nog spreken. Dus het was verdriet en vreugde naast elkaar. Hoe was de presentatie van dit boek van Martin Toner op 11 oktober? Dat was prachtig in het Letterkundig Museum. 300 man met heel veel striptekenaars. Dick Matenaar, Jean-Marc van Tol uit Soest. Jan Kruis, ja, noem ze maar op. De hele wereld van de striptekenaars bij elkaar. Hoe kwam u eigenlijk op Toner? Was u altijd al een Bommel-fan? Ik ben een Bommel-fan. Ik had altijd een koffertje klaar staan met een aantal bommelverhalen. Voor het geval ik naar het ziekenhuis zou moeten. Dan zou ik die verhalen meenemen om zelf af te leiden. Deze boom heeft Martin Toner gezien. En Martin Toner heeft deze boom gezien. En dat weet ik zeker. Want in 1931 kwam Martin Toner heel vaak naar Baarn. Omdat zijn verloofde Fini Dick in Soestdijk woonde. Hij liep met haar door dit bos. Dat hem inspireerde tot dit oude, donkere bomenbos. En hij liep met Fini naar de Laanstraat, waar hij ging naar de bioscoop Flora, waar nu de Trekpleister zit. In Soestdijk heeft hij met Fini zogenaamde dievenboeken gemaakt. En dat zijn boeken waarin hij plakte knipsels van cartoons en strips. En Fini maakte in Soestdijk haar eerste stripboek Mieselientje. Mieselientje, de basis van Tom Poes. Identificeert u zich ook met een van de karakters in de Bommelverhalen? Nou, ik, zoals iedereen herken je wel een bepaalde zaken in Bommel zelf. Veel plannen maken en weinig uitvoeren. Dan heb je dus hulp nodig. Bommel heeft dan Tom Poes nodig en ik heb een vrouw nodig, Tera Koppens. Ik herken me ook wel een beetje in het gedoe in die kleine club met kantenkleren en burgemeester Dikke Dak en Bulderbas, de politieman, dat zijn mensen die je ook in dit dorp ziet lopen. Misschien is het aardig om een stukje te citeren uit de biografie, waar ik schrijf over de Bagische Bos, waar het jonge paar fantaseerde over aardgeesten en andere eigenaardige wezens, terwijl ze in het maanlicht tussen de bomen lopen of op een omgevallen stam bij de kleine of grote kom zitten. En Toner zelf schreef later: je had daar van die oude bomen, zeker honderden jaren oud, die zo vreemd en krokelig waren met gaten waar je met open ogen en open mond naar stond te kijken. Je vermoedt dat daar iets in zit, dat daar iets in leeft. Vooral in de tijd, en die tijd was het Baarnse bos echt nog een mooi ouderwets bos met een meertje in het midden, omgevallen bomen, met alles wat je maar wou eigenlijk. Wat is eigenlijk het voordeel of het nadeel voor een biograaf als er dan een autobiografie bestaat van Martin Toner? Nou, eerst dacht ik dat het een nadeel was, want toen die autobiografie in drie delen verscheen, heb ik die ook gelezen en dat vind ik prachtige boeken. Maar ik zag dat Toner dus ophield in 1965 in die autobiografie. Hij heeft daarna nog 40 jaar geleefd, dus die 40 jaar lagen nog brak. En vervolgens zag ik ook dat hij de waarheid naar zijn hand zette. En ik zie zijn autobiografie meer als een roman dan als een echte bron. Los daarvan, ik vind dat hij zijn medewerkers van Kressen tot Matena geen eer heeft aangedaan. En dat doe ik nu wel. Nou, hoe is het eigenlijk om zo lang met één persoon bezig te zijn? In dit geval Toner, die ken je misschien beter dan zijn vrouw kende, of dat je je eigen vrouw kent. Nou, nee, ik ken mijn vrouw beter, ik ben het gewend, ik ben biograaf. Dus ja. Ook aan Slauwhof, Vestdijk, Escher, Achterberg, noem maar op, heb ik 6 jaar gewerkt of 5 jaar. Ik vind het heerlijk om me bezig te houden met één persoon, met name een persoon die ik bewonder, want ik kom steeds dichter bij hem. En vanaf vandaag staat Toner ook in mij. Op de flap van het boek, van uw boek, staat een citaat van Jan Wolkers.
Toonders was natuurlijk enorm populair, maar kreeg hij ook veel literaire erkenning? Nee, hij is tot op de dag van vandaag eigenlijk niet erkend als literator. In de handboeken van de Nederlandse literatuur van nu staat hij niet, wordt hij niet genoemd. Maar de schrijvers, zoals inderdaad Gerard Reven en Jan Wolkers en Kees Vens, hebben altijd opgeroepen. Dit is een hele grote schrijver, die moet bekroond worden. Maar die bekroning heeft hij niet gekregen. Het literaire werk van Marten Toonder is zo goed geschreven dat je de tekeningen er brood nodig bij moet hebben om te kijken of het waar is. Op 23 mei 1996 vond het huwelijk plaats tussen Marten Toonder en de componiste Thera de Mares Oyens. De kinderen van Thera hadden de bruidssuite gehuurd van kasteel Hoge Vuursche hier achter mij. En ook het huwelijksdiner vond hier plaats. Wat de kinderen niet wisten was dat Thera ongeneeslijk ziek was verklaard een paar dagen eerder. En voordat ze de zaal van het huwelijksdiner betrad, nam zij nog een morfine-injectie. Het was een prachtig feest, zei Marten later. Worden Bommelboeken nog gelezen door de jongere generatie? Ja, ze moeten het leren lezen, maar ze liggen voor de hand. Ze worden voortdurend herdrukt. En als ik dus test met studenten en ik laat een aantal verhalen horen, dan zeggen ze, ja, dit is, zijn boeken voor deze tijd. Ze zijn namelijk tijdeloos en tijdgebonden. Boeken die 30 jaar geleden gingen over de vervuiling van de zee, over de overbevolking, over de politiek, zijn nog steeds actueel. En dan, waar Toon natuurlijk een meester in is, hij heeft een aantal karakters gemaakt, waar je u tegen zegt, en die kan iedereen herkennen. Was hij een gelukkig mens, Toonder? Ja, zodra hij in de andere wereld was, en dat is de wereld van zijn schrijfkamer, zoals ik hier ook een schrijfkamer heb, was hij gelukkig. Bovendien was hij zeer gelukkig met zijn vrouw. Ook met zijn tweede vrouw, Thera de Mares Oyens later. En hij was zeer gelukkig met zijn broer en met zijn vader. En die mensen tezamen noem ik de clan in het boek. Daar had ook niemand toegang toe. Want dat zou de rust maar en de liefde maar verstoren en ook de creativiteit. Je wil natuurlijk het grote geluk hebben. Toen leefden ze nog lang en gelukkig. Dat staat in de sprookjes en zo. Dat zou prettig zijn natuurlijk, maar dat is niet waar. Je leeft niet lang en gelukkig. Je kan wel lang leven, maar dan heb je toch veel momenten van ongeluk. Zorgen. Oneenigheid zelfs. Maar wat echt belangrijk is, dat is wat Lin Yutang, dat is een Chinese filosoof. Die zei, je leeft niet voor geluk, maar je leeft voor het kleine geluk. En als je goed nagaat, dan merk je dat die kleine momenten van geluk je leven eigenlijk betekenen.